Dit kennen we allemaal, het stekje. De mens die het vuur aansteekt, en dit is wat we eeuwenlang ook hebben gedaan, de mens die zelf het vuur moet aanmaken, gaande houden, want zoals je zult zien, binnenkort dooft de vlam uit en ben ik het vuur kwijt. Nu, in oude tijden was dat een zwaar probleem, in een moderne samenleving niet, want wij moeten als mens persoonlijk het vuur niet meer gaande houden. We hebben zoiets als een centrale verwarming, maar dat heeft ook een nadeel. Dat is doordat we het vuur niet meer zien, lijkt het alsof alles vanzelfsprekend is. Alsof de bronnen niet opdrogen, alsof we niet ergens anders iets moeten uitputten of kapot maken om die energie aan te leveren. En dit is in feite waar ik in mijn boek van vertrokken ben. Wat is de verhouding van de mens ten opzichte van het vuur in een moderne samenleving? En hoe kunnen we daarin een nieuw perspectief bieden? Want het is toch wel stilaan duidelijk dat dit een doodlopend spoor is. Dus hoe kan de mens opnieuw over vuur nadenken? En hoe raken we uit de impasse waarin we nu al een tijdje betrokken zijn? Zo, heerlijk verse koffie. En ik heb alleen op een knopje moeten drukken. Fantastisch. En vuur lijkt op geen enkele manier nog aanwezig te zijn. Heel af en toe zien we het nog eens opduiken en dan schrikken we terug. Denk aan de Notre Dame in Parijs, waar het vuur verwoestend tekeer ging. Of denk ook aan de bosbranden in Australië bijvoorbeeld. Verschrikkelijk. Dus ik ben in mijn boek op zoek gegaan. Hoe is van oudsher de plaats van vuur geweest in de wereld? En hoe heeft de mens zich daartegenover gepositioneerd? En als je kijkt naar alle boeken en verhalen die daarover geschreven zijn, tot, laten we zeggen, aan de moderne cultuur, de periode van de Renaissance, dan zag je dat er een heel scherp besef was van die verwoestende keerzijde die vuur heeft. De meeste culturen die geven als het ware een waarschuwing mee aan de mens. Pas op met het vuur, want dit is een kracht, eentje die wil beheersen. Is dit een kracht waar je letterlijk ook kan aan verbranden? Een kracht waar je dus moet voor oppassen. En ik denk net door het comfort in die moderne cultuur, omdat alles vanzelf gaat, dat we dat scherpe inzicht lijken vergeten te zijn. En dan denk ik ook, dit is een goed moment om eens na te gaan. Wat was die plaats van vuur vroeger in ons en in andere culturen? En wat kunnen we daaruit leren? En ik denk dat we daar bijzonder veel kunnen uit leren. Best wel leuk. Kijk, we zijn natuurlijk gewoon om, wanneer het gaat om warmte en comfort, te denken aan vuur. Maar we hebben uiteraard ook, en dat zijn we wel eens vergeten, die fantastische zon die boven ons hangt. En ik ben in mijn boek heel vaak teruggekeerd naar oude bronnen. En ik kwam onder meer uit bij dat fameuze traktaat van Nicolaas Copernicus over wat men noemde het heliocentrisme. Dus hij bedoelde de zon, dus niet de aarde staat centraal in het planetenstelsel, maar de zon. En ik vind het wel opmerkelijk dat we in feite 500 jaar na Copernicus nog altijd niet die zon centraal hebben gesteld. Hoe komt het dat we in feite die zon vergeten zijn? Je zou kunnen spreken letterlijk van een zonvergetelheid. Waarom zouden we onze wetenschappelijke verbeeldingskracht niet kunnen gebruiken? Om te gaan kijken, kunnen wij niet veel meer van die zon gebruik maken dan we vandaag doen? En misschien levert dat wel een heel interessant spoor op om uit de impasse te raken waar we vandaag in verzeild raken. Ja, ik ben hier nog eens die ene zin van Sloterdijk aan het herlezen uit dat boek Wat gebeurde er in de 20e eeuw. Dat is een zin die mij enorm heeft geïnspireerd. Sloterdijk schrijft hier op zijn eigen duistere wijze. We moeten uitgaan van een nieuwe interpretatie van de zon. Ik was op datzelfde ogenblik bezig met een aantal fragmenten van Herakleitos, die over vuur een aantal zeer interessante passages heeft geschreven. Dus ik ben echt, zoals ik voor mijn andere boeken ook doe, ik ben de geschiedenis ingedoken en ik heb mij 2 jaar echt suf gelezen aan alle mythes en verhalen die ik tegenkwam, alle oude traktaten, tot eigenlijk aan de moderne cultuur, waar nauwelijks nog een filosofieboek over vuur is gepubliceerd de laatste paar eeuwen. En mijn punt van mijn boek was dus van goed, waarom hebben we dat thema losgelaten en wat kunnen we leren uit die geschiedenis om het vandaag opnieuw over vuur te hebben?
We hebben de afgelopen eeuwen op een heel destructieve manier met de planeet omgegaan. We vatten het wel eens samen met de slagzin après nous le déluge, na ons de zondvloed. Dat is in feite de houding die we hebben aangenomen. We zien later wel. Wel, later is nu. En ik heb in mijn boek geprobeerd om die D uit zondvloed te schrappen. En dan kom je bij de uitdrukking na ons de zonvloed. Omdat ik er inderdaad van overtuigd ben dat daar een van de mogelijke sleutels zit om uit die destructieve impasse te raken. We hebben nu eenmaal die dominante positie op aarde. Dat betekent dat we ook de verantwoordelijkheid ervoor hebben en dat we niet anders kunnen dan daarover na te denken of we dat nu willen of niet. En ik heb in mijn boek geprobeerd om daar toch een eerste, laten we zeggen, fundamentele aanzet toe te geven. En ik hoop dat er nog vele zullen volgen.